Nou, dan gaan we nu kijken naar... Waar red jij nou weer op? Nou, dat zie je toch? Ja, ik zie waar jij op hebt, maar waar red jij er voor op? Stil, ja, wat de denk prins. Je? Oh, ja, weet de ik niet. Prins! Daar heeft het mee te maken. Ah, is daarvoor het item dat wij aan gaan kondigen van Lia. Ja. Die het prinsenprogramma ja, aan gaat kondigen. Lia van Meel, die gaat al die prinsen natuurlijk zeker interviewen. Nou, leuk. Staat je prachtig. Voor vind ik ook. Misschien nog ergens een vacature vrij voor ik denk voor prinses, dat ik er even ja, een van de tronen ga stoten. Ja, biedt je emancipatie, kennen we wel gebruiken. Precies. Nou, lekker kijken. Gaan kijken naar Lia. Nou, hé, hartstikke gezellig hier zo. We doen in de tussentijd mooi het programma Water Drie Maholen opnemen. Heb je er wel eens van gehoord van Water Drie Maholen? Ja, zeker. Moet ik eerlijk zeggen, hè? Nee, zeker. Nee, ja, echt waar. Ja, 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 ja. Nou, ik heb een prinsenvader, een ex-prinsenvader, hè? Oh ja? Ja, dus ik heb alles wel redelijk meegekregen. Stiekem. Oh, oké, okay. Nee, dan is goed. Voor alle beste kijkers en luisteraars. Het radioprogramma wordt tegenwoordig sinds een 2 jaar, 3 jaar al opgenomen op tv. Dus voor alle mensen die thuis lekker aanwezig op de bank zitten met een zakje chips en uiteraard een glasje water. We gaan even starten met de Erpenroos. Dus ik zeg hartstikke welkom. Ja, zeg ik nou prins of prinses of wat wil je? Officieel is het prins, maar prinses luister ik ook naar. Het maakt mij niet zoveel uit. Nou, ik vind prins leuker klinken. Nou, dan gaan we voor prins. Vind ik dat goed? Ik vind prins Flurke de eerste? Juist. Is de eerste, nee, ik ken niet ja, alles. Ja, en allereerste. De allereerste. En wie ben jij? Want jou ken ik niet. Nou, ik zal me dan een keer voorstellen aan jou, omdat jij mij niet kent. Ja. Ik ben Ronald Kustermans ja, en ik ben eigenlijk sinds een groot half jaar de nieuwe voorzitter van carnavalstichting De Erpenrooiers. Oké, okay, en bevalt dat? Jazeker. Ja? Nou ja, het is toch altijd wel veel werk. Ik denk in het begin van... Jij denkt, dat valt wel mee. Dat valt wel mee, dat doen dan, we er even bij. En dan, maar, en dan gebeurt het, hè? Ja. Ja, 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 ja. Nou ja, goed over jou weten wat je aan begonnen bent. Laten we het zo zeggen. Ja, toch? Absoluut. Ja, vind ik ook. Fleur, bij jou kan ik eigenlijk wel zeggen. Jij bent een product van een Friese kruidkoek. Maar gekneten limburgsdeeg. Ja, zeker. Klopt, ja. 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 Hoe ja, voelt het? Ja, identiteitscrisis natuurlijk. Ik kan hè? Me voorstellen, nee, ja, ja, ja. Ben je wel hier in Erpenrooiersland geboren? Ik ben hier komen wonen toen ik 2 was. Ja, nou. Dus dan mag je dat wel zeggen. Ja, ja, ik ben vinden we wel genoeg. Geboren en getogen, zeg maar. Ja, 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 bijna. Nee, ja, hoe voelt dat? Ja, ik ben de enige echte Brabander van ons gezin. Dus vandaar denk ik ook... Dat ik hier sta, om ja, dat toch een beetje ja, ja, recht te poetsen, hè? Dat denk ik. Ja, maar op ja, zich gaat het wel goed met mijn vader. Ja, verder, ja. gaat het wel goed met ja, jou en met je vader. Ja, ook wel. Ja, ook wel, ja. Ja, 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 ja. En zou je ze nou thuis doet en nou niet? Zeker. Ja. Ja. Wie doet dat nou? Meermaals. Dat doet het toch gewoon niet? Nee, doe het nou niet. En waarom doe jij het dan wel? Ja, ik riep dit al jaren. Dat ik dit wel wilde. En waarom weet ik ook niet. Maar dat was gewoon een ding. Ik wilde dat worden. En ik hou van carnaval. Ik vind het mooiste feestje wat het is. Ik vind ook op Wagenberg... Ik ben altijd op Wagenberg gebleven met het carnaval. Dat is heel mooi. Ja. Ja, vind ik wel. En ik vond gewoon... We moeten ook eens even een ander soort type prins... Dus, nou ja, toen werd ik gevraagd ook nog te solliciteren. En toen, ja, moet je dan voor solliciteren? Nou, dan moet je wat zeker moet je, ja, wat moet je dan aan me doen? Dat was, het was de engste sollicitatie. Ja, oh, dat weet ik niet. Het was de engste sollicitatie die ik heb gehad. Echt waar? Ja, zeker. Ja? Ik krijg had gewoon... een mooie rooijurkje aangedaan. Nee, nee, dat weet ik eigenlijk niet meer. Nee, nee. Rood is de doorslag gegeven, hè? Dus geef ze toch altijd als tip als je gaat solliciteren en je wilt er strijdvaardig uitzien, doe de rooi kleding ja, aan. Ja. Nou, ik had eerder met jou dit gesprek ja, moeten eigenlijk, hebben. Eigenlijk wel, ja. Ja. Maar goed, vertel, hoe ging het? Ja, je moet eerst, kreeg ik vragen die ik moest beantwoorden, gewoon schriftelijk. Vervolgens werd ik dan uitgenodigd voor een echt gesprek.
Nou, en dan kreeg ik dus de ex-voorzitter van het carnaval, de voorzitter van de Raad van Elf. En Peter? De ex-prins, Peter, die zaten met z'n drieën tegenover mij. En die waren best streng, moet ik zeggen. Die hebben echt wel even... Ik had het ook niet verwacht, maar die hebben echt wel even wat vragen op me afgevuurd. En die hebben ook behoorlijk lopen steken van, kan ze dit wel aan en zo. Oh, nou, en vervolgens werd het gezellig. Ja. Het was eigenlijk achteraf gezien gewoon een beetje ter bescherming van jou. Dat ze, nou, ook. Hun denk wisten ik wel. Natuurlijk wel waar jij in zou stappen. Ja. En jij stond dan blanke win zo van, ik wil dat. Maar precies. Ja, je weet niet waar je inspringt. Nou, misschien wel, ja, klopt. Ja. Nou is het al een jaar, hè? Je bent nou de tweede carnaval, ga je nou in. Ja. En wat heb je het afgelopen jaar het meest leuke gevonden? Oeh, ik vond meerdere dingen heel leuk, hoor. Ik vond... Ik vind sowieso het zuilen. Ja, we hebben hier wel natuurlijk een hele goede internationale Brabantse sauwelaar. Ik vind het zuilen geweldig leuk om aan mee te mogen doen in een soort vorm. Hè, dat ik hun mag aankondigen. Ik vind het gewoon een geweldig leuk weekend. Vorig jaar hebben we niet de optochten gedaan, maar we hebben wel met de kinderen de Wheel Games gehad. Dat vond ik ook echt super leuk om te doen. Ik vond het één groot feest, moet ik zeggen. Ja. En nou ga je dit feest van afgelopen jaar, ga je nu een verdriedubbelen of verviervoudigen? Ja, dat denk ik wel, ja. Nu gaat het gewoon... Nu gaat alles door. Alles zoals het hoort, gaat het gewoon door. Ja, zeker. Ja. Nou, ja. Heel veel succes daarmee. Ja, dankjewel. Ik kom even bij jou, Ronald. Moest even nadenken. Ronald. Jij bent een van de sauwelaars. Ja. En nou heb ik toevallig ergens gelezen of opgevangen dat de collega van jou op een sauwelaar is geworden hier zo in Erpenrooiersland. Ga je bij hem dan nog wel tompoezen kopen en gevuld maken? Nou, van de verhalen die hij vertelde hoe die gemaakt worden, dan moet ik iedereen toch wel adviseren om eens even achter de oren te krabben of ze die nog op willen gaan eten. Maar Jurgen heeft het geweldig goed gedaan. Leuk als ik een debutant gewoon gelijk... In ieder geval al gelijk het tweede jaar de hoofdprijs pakt. Hè? Ja. Geweldig gedaan. Ja. Ja. En hoe lang doe jij daar al mee met dat sauwen? Ik denk een jaar of 13, 14 misschien. Dus niet van begin af aan? Nee, want het sauwen bestaat in huidige vorm 22 jaar. Dus was 22 jaar uitgaan. Ja. En ik ben er dus na zo'n jaar of 8 ben bijgekomen, denk ik. 8, 9 bijgekomen. En maar doe ik het alleen hier zo in Erpenrooiersland? Of ben ik net als jouw collega Twan en ga ik gewoon heel Brabant en Limburg en weet ik veel waar die mee zijn bezitten? Nou, zover als Twan doe ik het niet, maar ik ga wel in de buurt, ben ik ook wel te zien, ja. En te rijden doe ik natuurlijk ook al een jaar of 7, 8 mee. Ja, durf je dat? Ja, dat was in het begin natuurlijk wel, maar ik ben daar heel goed ontvangen en ook een warm nest. En ik hoor ook gewoon bij de groep en... Ik heb verder geen strijdgevoelens of... Ik weet ook wel van andere oud-sauwelaars, of tenminste, van iemand die wat jij niet meedeed, hè. Ja. Dat het wel heel gezellig is hier altijd. Maar eigenlijk is die maandag voor de sauwelaars het meest gezellig. Ja. Wordt dan gezegd. Wat doen jullie dan? Dat doen ze vrij. Wat is het sauwel afgelopen? Ja. Nee, dat is eigenlijk al vanaf het begin ervan geweest. En dan de winnaar van vorig jaar, die organiseert dus het uitje. Ja. Dus je bedenkt iets om de dag door te brengen en het vermaak te brengen. En dan wordt de prins ook meegevraagd, de voorzitter. Dat is in dit geval dan natuurlijk wel makkelijker omdat hij er ook al bij zat. En we hebben een manager, eigenlijk iemand vanuit de werkgroep die alles regelt. Ja, dat is gewoon hartstikke gezellig. Wat hebben we nou gedaan dan die maandag? Ja, wat denkt jij? We zijn dus de bolen. Ja, de bolen. Oh, ja. Dat is wel echt heel, de rot van een halte is dat. Wie verzint dan? Ja, inderdaad. Gaat dan paintball schieten of zo? En daarna zijn we bij Interheide beland, bij de Zevende Hemel en bij Joep en Harmony. Oh, dat is wel goed. Ja, nee, daar is niks mis mee. Dat was een gezellige dag. Dat is heel leuk. Ik kan er daar in ieder geval weer op een goede manier op terugkijken. Hè? Ja. Maar ook in te rijden was gezellig afgelopen maandag. Dus, ja, dat zal wel. Maar dat is altijd gewoon in te rijden. Hè? Dus die kan niet verder. Ja, nee, dat geloof ik. Even heel iets anders. De route van de Grottenoptocht is veranderd. Ja. Waarom is dat? Eigenlijk omdat die te lang duurde. Is dat mogelijk op zo'n klein dorp? Ja, omdat er veel open plekken tussen vielen. Dus punten waar geen mensen stonden.
Iedereen wil natuurlijk ook een act doen en wil het publiek vermaken. Maar het duurde gewoon te lang voor toch wel de relatief kleine optocht die we hebben. Dus we hebben het nu wat compacter gemaakt, kortere route. Dat we hopen dat de mensen allemaal wat dichter bij elkaar komen kijken. En wij denken dat deze afstand voldoende is om een hartstikke leuke optocht te creëren. Nou, oké, geweldig. Maar ik heb wel het idee dat die bij bar 13 start en dat die bij de andere bar stopt. Nou, dat is wel het eindpunt. Toch het mooiste wat je kan van hebben. Van bar naar bar. Precies. Ja, van niet van A naar B, maar van B naar B. B, naar B. Ja, inderdaad. Ja. Maar we hebben altijd gestart bij het Van Elzenplein. Dat is altijd traditie geweest. Mm-hmm. Dan gaan we iets verder terug en dan starten we hier bij het VCW-terrein. En lopen we daarna langs het Van Elzenplein. Ja. Dus als je op het Van Elzenplein gaat staan, dan zit je goed qua optocht kijken. Absoluut. Ja, zeker. Ja, het is steeds een mooi rondje daar, ja. Ja, want dat ken ik steeds rond, toch? Ja. Ja. Geweldig. Kunnen jullie even uitleggen wie Francesca en Donatella zijn bij jullie? Ja. Dat zijn de fashionista's van Erpenrooierslaan. De wat, hè? De fashionista's. De fashionista's. Nou, zij zorgen dat is buitenlands, dat bestaat niet, hè? Ja, nee, dat snap ik. Zij zorgen ervoor dat iedereen er hier tip-top uitziet hier op Erpenrooierslaan. Ja, dus zij zijn eigenlijk een soort modepolitie. Zij kleden ons kei heel mooi aan. Maar er is ook altijd een wedstrijd voor de jeugd. Wie kleedt ons Anneke aan? Kleine keetje. Dus dan kan iedereen voor de ramen hun creatie van de outfit van het kleine keetje tentoonstellen. Ja. Nou, en zij gaan het dorp rond en beoordelen dan hoe ze eruit ziet. Oké. Okay. Ja, wat ik lees ergens is dat die katoenen lappen vragen, maar nou snap ik dat niet. Ja, dan komt dat stof is natuurlijk tegenwoordig ook heel duur geworden. Ja, alles is het duur. Moet speciale stof zijn, hè, om te mogen verbranden. En die stof is gewoon heel duur. Dus ja, wij doen echt wel een oproep aan mensen die oude stoffen hebben liggen. Om ze te doneren voor ons kei. Ja. Moet dat dan geïmpregneerd zijn om met ons kei te kunnen verbranden? Ja, de exacte details weet ik niet, Lia. Maar laat maar zitten. Het heeft in ieder geval te maken met dat je niet zomaar alles in de fik kan steken. Je mag niet zomaar alles in de fik steken, want dan gaat het stinken. En dan krijg je van allerlei andere mensen. Je bent er tegenwoordig op het gebied van milieu, moet er zo uitkijken. Nee, als je een skate laat, dan krijg je al een keuring tegenwoordig. Ja, stikstof moeten. Ja, ik weet er alles van. Ja. Na de kinderoptocht zijn hier ergens de Will Games. Ja. Kunnen jullie uitleggen wat dat is? Want dat is ook voor mij helemaal nieuw. De Will Games is superleuk, wordt georganiseerd door de Raad van Elf. Mm-hmm. Het zal dit jaar in de sporthal plaatsvinden, dus naast binnen. Ja. Zodat iedereen... een bel. Ja, komt bel. Nee, zodat ongeacht het weer kan het doorgaan. Het is echt voor de jeugd, voor de kinderen. Er zullen verschillende soorten spellen en activiteiten in de sporthal zijn voor de jeugd. En het is gewoon een wedstrijd. Dus er zal worden, dit keer geen spijkerbroeken hangen, maar er moet wel in de touwen worden geklommen. We moeten raden hoe zwaar de Raad van Elf nou eigenlijk is, et cetera, et cetera. En er zijn heel veel hele leuke activiteiten en die worden begeleid door de Raad van Elf. Ja. Daar komt dan ook weer een winnaar uit natuurlijk. Ja, en wat krijgt die? Prijs. Ja, dat snap ik. En een oude krant of zo? Of zak herpel. Ja. Nou, en een snoepzak zit erbij. Dat is gewoon heel leuk. Nee, dan is het goed. Dan snap je dat ook wel. Maar dat is na de kinderoptocht. Nou, dat, zijn die kinderen precies. Dan niet te moe om dan alsnog die spelletjes te doen? Nou, kinderen met carnaval, die zijn die moeten krijgen. Dus daarvoor hebben we de Will Games geïntroduceerd. Ja, zodat ze daarna naar bed kunnen. Ja. Oké. Ja. En dan kunnen die kindjes naar bed, kunnen opa en oma opkomen passen. En dan kunnen de ouders weer door. Grote mensen weer gewoon naar die twee bars hier zo in Apel is dat. Ja, daar hebben we jullie goed geregeld. Ja, daar hebben jullie goed geregeld. Ja. Heel goed over nagedacht. Ja, inderdaad, ja. Ronald, jij hebt het voorzitterschap overgenomen van Peter Reniers. Dat kent iedereen hier wel in Erpenrooierland. Ja. Valt daar nou tegen om dat van hem over te nemen? Nee. Ik vind Peter, ik ken Peter al heel lang. En, wie niet? Ja, wie niet? Nee, maar ook gewoon, we hebben altijd heel goed contact en nog steeds. En hij heeft alles goed overgedragen naar mij. En als ik nog wat wil weten, dan kan ik gewoon altijd bij hem terecht. Dus ja. Maar Peter is natuurlijk wel een echte man die aanvoelt als het ergens niet meer zo goed gaat en erin moet stappen om het weer op. Om alles weer in ieder geval organisatorisch goed te krijgen. Ja, dat doet hij. Dat heeft hij met de handbal een keer gedaan, met de voetbal en met de carnaval ook.
En dan zet je het in de stijgers en dan draag je het over. Ja. Dus nou, dat, op zich ben ik wel te tevreden over. Ja, ja. Maar het omgekeerde is nou dat hij toegetreden is. Dat het zo wel gelden. Ja, dat klopt. Ja. Maar ik denk dat wat dat is komt... dit voor incest, jongens? Wat gebeurt hier? Nou, hij haalde net die maandag aan. En ik denk dat dat een beetje de reden is dat hij dat wel... dat hij dat zo leuk vond. En dat hij dat dan wel bij wil blijven. Ja, ja. En dan denkt hij van, maar sauwen, dan kan ik toch weer mee. Dan kan ik toch weer mee. Ja, nee. Nou ja, en daarnaast is hij gewoon met pensioen. Hè? En die man die is gewend zoveel te doen, die verveelt zich. Ja, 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 die moet zeker niet achter de garage gaan zitten. En hij wil veel praten, dus ja, ja. Daar kunnen we dan ook ja, precies. Dan moet, ja, ja, inderdaad, dat moet er bij het samen zijn. Ja. Ik heb jou al eerder in mijn radioprogramma gehad. Ik had nog een keer gevraagd, ja, hoe is het met die CD van Wagenberg? De CD van Wagenberg? Ja, van die Wagenbergse liedjes. Ja, daar moet ik echt, daar hebben we toen echt over achteraan. Gehad. Ja, dat klopt. Dan zou jij voor mij uit gaan zoeken. Ja, helaas. Nou, staan we weer hier. Wat leuk. Carnaval. Ja. Ken jij dat, de CD van de Wagenbergse liedjes? Nee. Die is in 2006 uitgebracht. Ik als mayonair moet jullie vertellen dat er in 2006 op Wagenberg... Nou, dat vind ik ook verschrikkelijk. Hier is het bewijs. Wij moeten aan de bak. Wij moeten aan de bak, wie dat zou kunnen weten. Ik denk dat wij nu moeten gaan. Nee. Ja, okay. Nou, wij zijn wel bezig, of wij willen bezig zijn met ook een Wagenbergs carnavalslied, een volkslied. Volkslied. Ja, ja, volkslied. En ja, daar lopen ook al wat ideeën van rond. Dus, en dat moet er vind ik ook gewoon komen, want dat is wel... Ja, dat is wel, dat heeft iets. Ja, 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 ja. Iets met een erpelliedje of zo. Of, ja. Nou, zoiets. Ja, zoiets. Ja, ja, dus je kan je opgeven als je leuke ideeën hebt. Ja, ja, ik zal het in de ideeënbus stoppen. Ja. Ja. Kijk uit met hoeveren. Ja, maar, hè? Ik voel blijf het. Weer eruit dragen. Ik zit vast. Ik heb wel ergens vernomen dat jij eigenlijk geen steek met veren moet dragen, maar nu zie ik waarom. Van wie heb jij dat vernomen? Ja, ik. Ja. Je wil niet weten hoe ik aan mijn informatie kom. Je moet even naar mijn voorzitter kijken. Je moet wel even zorgen dat ik er fatsoenlijk bij loop. Ja, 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 kijk uit, want weet je hoe duur dit die dingen zijn? Ja, dat weet ik, ja. Alles is duur, maar dit is allemaal duur. Wat ga je daar redden? Oh jee, dit moeten we echt even knippen, want ik kan gewoon, niet. We zitten gewoon vast in de veren. Zitten we vast? Ja, dat heb je. Je zou eigenlijk niet verwachten dat een vrouw in die veren gaat zitten, maar ja. Hier gebeurt al, hier kan alles. Hè. Zie je wel? Het is gewoon water drieën holen en maar water drieën holen kan alles. Nou, oké. Okay. Weet je wat? Laat ik jullie dan verder niet opbouwen. En jullie een hele goede, fijne, gezellige carnaval wensen. Ja. En Gerrit, tot de volgende keer. Ja, ja, zeker. Dankjewel. Ja, het is een carnaval, Lia. En, ja, dat komt helemaal goed. Veel alleen, succes ja, met je programma. Dankjewel. Je weet het, ik mag niet van de Maya af. Hè, dus ik moet al de Maya carnaval. Oh, nou, we praten nog wel even met die Maya ergens dan. Dan okay, komt het goed. Dat is goed. Hé, hallo. Hallo. Thank you.
het Watertje Molenprogramma en dan allemaal in carnavalsstijl. Ook voor de tv in ieder geval. En wie hebben we hier nu aan onze tafel? Vertel. Ja, ik ben Prins Pimmeke de Eerste van het Biesbosrakkersrijk. Biesbosrakkersrijk. En jij bent? Carola Doeberman, bestuur van de Biesbosrakkers. Kijk aan. En ik wil eventjes heel duidelijk gezegd hebben, dit is mijn meest sympathieke prins, want die zorgt ervoor op maandagmorgen om 8:15 dat hij persoonlijk bij mij in de bus de krant gooit. Dus ik wil hem ook nog eventjes helemaal in beeld hebben, helemaal, ja, goed, een goed shot van maken, want ik wil daar wel eventjes gezegd hebben, er is er maar ene in heel deze gemeente Drimmelen die die krant gewoon bij mij in de bus komt gooien, hè? Pim? Heb ik het zo goed gedaan? Ja, ja. Wat is jullie motto van het jaar? Ja. Ja, wat was het motto ook weer? Zo draaien, ken het toch? Ken het nalezen. Nee, je moet er maar op komen. Ja, dus ja, kijk, ik, ja, je moet er maar op komen. Je was gewoon aan het nadenken. Ja, was nadenken. Je moet er maar op komen. Ja. Hoe komen jullie aan zo'n motto? Wij hebben altijd een wedstrijd. Uh-huh. Elk carnaval kan alle inwoners van het Biesbosrakkersrijk kunnen inschrijven, een motto opsturen. En dan dinsdags met carnaval kiezen wij de nieuwe leuze, het nieuwe motto voor het jaar erop. En wie zijn wij? Wij kiezen? Wie is wij? Ja, dat is het bestuur en de Raad van Elf. En wanneer gaat dat gebeuren? Dinsdag. Dinsdag s'nachts? Nee, dinsdagavond. Tijdens het eten. Oh, dan zijn jullie nog redelijk aanspreekbaar. En dan wordt het nieuwe motto. Wordt die dinsdagavond, net voordat ik mijn steek mag inleveren. Ja, voordat je ontmanteld wordt. Zo heet dat toch of niet? Ja. dan maken we het nieuwe motto bekend. Oké. Nee, dat is goed. Ik heb ook wel ergens gelezen of gehoord dat jullie een collecte houden. Waar is dat voor? Kastspekken? Of waarom doe je dat? Dan weet ik alvast beter. Is geen collecte. Wij komen met de krant langs de deur. Uh-huh. En dan hebben we inderdaad wel een collectebus bij. Maar dat is geen collecte. Maar dat is een vrijwillige bijdrage. Een donatie aan de stichting. En de mensen die een donatie doen aan de stichting. Ja, daar kunnen wij natuurlijk weer leuke dingen voor organiseren. Ja, ja. Brengt dat een beetje op? Dat is dat een te intieme vraag? Dat hebben we zelfs in het dorp nog niet bekendgemaakt. Tijdens de opening. Want dan lopen we de krant met de kinderen. Ja. Dus alle kinderen die zijn ook benieuwd wat ze op hebben gehaald. Zelfs de kinderen weten nog niet. Tijdens de opening wordt bekendgemaakt wat de krant heeft opgeleverd. Oké. Dus dat weten we dan. Wanneer is de kinderoptocht? Vrijdag. Nee, met de opening. Oh, met de opening van de kind. Ja, dus op school. Nee, s'avonds in het roer. In het? Roer om. Oh, ja. We gaan lekker reclame maken. We noemen ze gewoon allemaal. Kan ons het schillen. Ja, we hebben er niet zoveel meer. Dus, nee? Nee, ze gaan allemaal dicht. Hoe komt dat nou? Verteren jullie niet genoeg? Ja, weinig klandisje denk ik. Ja, dus je moet iets meer in de kroeg komen. Ja, mensen moeten de kroeg in. Ja, dat vind ik wel. Dan gaan we ervoor zorgen toch? Ja. Jullie hebben toch ook altijd zo'n kroegentocht? Ja. Maar dat is heel gauw klaar nou. Ja, dat wordt steeds korter. Ja, hij blijft net zo lang, want ze zitten over heel de dorp. Zo over heel die straat, zo. De eerste kroeg zit aan de ene kant van de dijk en de andere al helemaal aan de andere kant van de dijk. Oké, dat is ook wel lekker, want dan kennen we ook een stukje lopen. Ja, ben er weer nuchter. Ben er weer nuchter en dan kunnen we volop aan de bak in ieder geval. Ja, wat ik ook heel erg opvallend vind, is dat jullie hebben ook een sauwelavond, hè? Ja. Dat je daar eigen hapjes mee mag brengen. Ja. Hoe kom je daarop? Ja, dat is zo geboren toen. Je moet er maar op komen. Ja. Er is een aantal jaar geen uitbater in de Domp geweest. En daar organiseerden we wel de sauwelavond in de Domp. En zo heeft de nieuwe uitbater dat zo'n beetje overgenomen voor die avond. Oh, dat telt alleen maar voor die avond? Ja, ja, dat is alleen die avond. Maar dan nemen we en dan doen ze zelf hapjes uit de frietband. En de rest mag iedereen zelf meebrengen. En wat voor doen we iets geks wat er dan als hapje op tafel komt bij groepjes, clubjes? Ja, van de gezonde variant tot de worteltjes en de komkommertjes. Maar ook de zeer ongezonde variant, zakken chips, bosjes, van alles komt er op tafel. En dan de mensen dan een heel blad met bier en dan in de tussentijd staat daar een bakje radijs. Ja, je moet het ergens vandaan halen. Ja. Ik vind het wel heel goed gevonden eigenlijk. Ja, waarom niet, hè? Ja, dat zouden ze zo denken. Ja, vind ik wel. Gebruik van gemaakt meestal, zien we. Ja, kan me voorstellen. Hoe is het met de verkeersregelaars? Is dat geregeld in de tussentijd? Want jullie zochten? We missen er nog twee. Nog twee? Ja. Dus we zoeken... Doe een oproep. Ja, we zoeken nog twee verkeersregelaars. Ja. Voor de optocht. Ja. En wanneer is de optocht? En van hoe laat tot hoe laat moeten die mensen ergens waar dan aanwezig zijn? Ja, dat is op zaterdag.
Peltor begint om 1:30 tot, tot een uur of 4. Dus, dan hebben we het over 18 februari, neem ik aan. Ja, hè? Ja. Nou, we moeten wel heel duidelijk met elkaar verzamelen, dat we elkaar een beetje kennen. En dat iedereen weet wat hij moet doen. En dan 1 uur opstellen, 1:30 gaan. Ja. Is er niet zoiets van een pool met verkeersregelaars, maar die hebben jullie al leeggevist? Die hebben we ook al aangeschreven. Ja, Carillon, Facebook, de pool aangeschreven. Ja, het probleem is natuurlijk dat een hele regio carnaval is. Ja, dus iedereen van dat soort mensen. Iedereen heeft wat te doen. Ja. Dus we houden ons vingers gekruist. Ja, maar dat wil niet zeggen dat het niet door kan gaan, toch? Nou, dan doe ik zelf toch een oranje jasje aan. Dan gaan we eens 2 euro op pad. Of dat jij nou daarboven in de kraaiennest zat, of ja, dan zet dan gewoon een etalage pop weg. Dan ga ik voorop. Dan zwaait toch iedereen naar. Dan ga ik voorop in de optocht, hè. Ja, dan ga je, ja. Doe het gewoon zelf. Dat is een goed motto voor volgend jaar. Ja. Doe het gewoon zelf. Ik doe het gewoon zelf, ja. Bij jullie gaat die inschrijving wel allemaal digitaal, hè? Heb ik begrepen. Ja. Hoe werkt dat? Ja, dat weet Carola, want die maakt de website. Ja, we hebben een... Dat is goed bijgehouden trouwens. Toppie. Ja, echt compliment. Dankjewel. Ja. Ja, in principe doen wij alles zoveel mogelijk digitaal. De krant die is natuurlijk afgelopen zaterdag pas rondgebracht. Ja, dan gaan mensen weer papiertjes invullen. Die gaan er een foto van maken en het mailen. Ja, dan kan je net zo goed je computer aanzetten via de website. We hebben heel netjes een invulformulier. Kunnen we precies zien wat voor soort groep het is. Wagen, loopgroepen, duo. En dat komt allemaal netjes binnen. Zo. Nou, ideaal. Dat, en voor jou is het ook een stuk makkelijker dan natuurlijk. Of jij regelt dan weer met andere mensen of jij doet er verder niks aan? Jawel, je kan gewoon heel zo makkelijk snel inventariseren van oké, wie heeft zich opgegeven? Met wat voor soort is het een wagen? Heeft het muziek? En zo kan je eigenlijk heel snel een overzicht maken. Dus dat is lang leven digitale tijdperk. Zolang het internet er niet uitvalt. Ja. Maar dat ligt weer ver achter ons natuurlijk in ieder geval. Ja, hey, wel heel erg. Ja, ik vind het wel heel erg modern. Ja. Ik ben ook helemaal niet digitaal, dus, maar ik vind dat wel heel fascinerend hoe mensen dat kunnen. Hoe dat daar dan in zijn werk gaat. Laat ik het zo zeggen, de communicatie gaat een stukje sneller. Ze kunnen zelfs via een telefoon kunnen ze opgeven, want de website die werkt ook goed op een telefoon. Dus ja. Ja, dat vind ik al helemaal, hè. Dus... Ik tik hier iets in op mijn telefoon en dan kom bij jou gewoon binnen. Kijk. Dat is het mogelijk. Ja, toch? Niet dan? Ja. Oké. Okay. De Orde van de Gouden Rakker. Ja. Vertel. Ja, dat hebben we ook vorige week zaterdag hebben we ze weer uitgereikt. Ja. Dat zijn degenen die aanwezig waren bij de Sauwelavond, die hebben hem alweer persoonlijk gekregen. Dan... ben je lid van, dan sponsor je ons voor 11 euro of voor 33 euro. En dan ben je lid in de Orde van de Gouden Rakker. Ja, want er zitten rangen en standen in, hè? Ja, jij hebt je bent ridder en je kunt officier zijn, zeg ik dat goed? Ja, hoe langer je lid bent, hoe hoger je rang wordt. Nou wordt mijn rang hoger, maar dan moet ik ook ieder jaar meer betalen. Nee. Elk jaar betaal je 33 euro. Oh. En dan krijg je op je medaille een nummer. Dus als je 5 jaar lid bent, heb je 5, 6, 7. Oh, dat is net zoiets als waar je bij de Vierdaagse kent. Ja, en dan... Met zijn medaille en dan nummer. Na het 11e jaar, dan krijg je een zilveren. Dus je begint met een bronzen, dan een zilveren. En dan 33 jaar is goud. Hoe? 24 karaat. Ja, die liggen goed verborgen ergens. In de kluis. Ja. En ga je het al zo'n ding? Ik heb... Eens kijken. Wanneer ga je er... Oh, ja. Nou zeg, geweldig. Ja. Dan krijg je elk jaar een nieuw cijfertje. Totdat de 11e en dan wordt het de zilveren. Maar dan kan je wel een nieuwe medaille nemen. Ja, dat kan het. Ja. Klopt nou al zo. Dus dan ja. Maar dat is niet gemeen. Helemaal niet raar dat oude mensen allemaal zo voorlopen. Die medailles. Dat gaat niet zoveel. Ben ik daar niet zo in trek? Nee, ik doe alleen sparen van 1 jaar. Oh, en dan doet dat in de kluis. En dan juist. Dit jaar doe ik aan de Arne, volgend jaar weer niet meer. Ja, ook wel heel erg goed. Ik heb ze denk ik van de afgelopen 17 jaar aan. Ga je het heel wat aan? Ja. Als het allemaal goud zou zijn, dan zou het heel wel weg zijn. Ja, toch? Verschillende gelegenheden. Typisch niks, want daar heb ik ook een medaille van typisch niks. Daar wilde ik het ook nog even over hebben. Het is goed dat je dat aanhaalt. Want dat gaat niet zo goed, hè, met typisch niks. Nee, het is niks meer. Typisch niks is niks meer. Helemaal niks meer? Nee. Helemaal niks meer. Nee, als zijn, ze waren samen gegaan met... Dat wel. Ja, er zijn 7 leden van typisch niks zijn bij de CC-band mee gaan repeteren. Nee, ja? Dus die zitten nou... gezamenlijk bij de CC bent. Oké, en maar die zijn dan wel aanwezig? Op sommige activiteiten... In het Biesbosrakkersrijk. Ja, zijn ze wel bij ons. Optocht. Sauwelavond zijn ze geweest. Bejaardenavond, volgende week donderdag.
Dus dan zijn ze dan allemaal aan. Ja. Ik dacht dat jullie een seniorenmiddag hadden, maar dat is allemaal morgen. Oh, die hebben we morgen. Ja. We brengen ook nog een bezoekje aan het verzorgingstehuis. Ja, dan gaan jullie ook naar toe. Ja. Dat is die seniorenmiddag. Nee, de seniorenmiddag is... Leg uit, want ik snap er niks meer van. De seniorenmiddag die is morgenmiddag, zaterdagmiddag. Dat is voor alle mensen 55 plus uit Lage Zwaluwe en omstreken. Leuke, gezellige middag door het seniorencomité georganiseerd. En wij gaan zelf als raad zijnde gaan wij op donderdagavond al naar het verzorgingstehuis om daar eventjes een bezoekje te brengen, een quizje te doen en een gezellige avond te hebben. Oké. Okay. Ja, dat klinkt allemaal heel erg gezellig. Maar je moet per se 55 zou je willen naar binnen mogen komen. Ja. Ze houden de grens aan, want het is nog wel in trek die middag. Ja, dat dacht ik al wel. Want daar is het natuurlijk steeds gezellig. Dan wordt iets georganiseerd en er komt een grandioos optreden. Ja. Want ik heb gehoord, jullie hebben, ik vind hem de beste carnavalsplaat en zanger van dit jaar. Jullie hebben Johnny Gold binnengehaald. Ja, die komt op het opwerm. Maar die komen op het opwermfeest. Oh, dat is weer het opwerm. Ja. We hebben zoveel activiteiten. Ja. Barst ervan, En het opwermfeest wordt georganiseerd ieder jaar door een carnavalsvereniging bij ons. De Plakzakken? CV De Plakzakken. Ja? Die doen de week voor carnaval een opwermavond organiseren. Oké, en daar komt Johnny. En daar komt Johnny Gold. Zo hé. Wij gaan morgenavond los. Ja, dat kan ik me voorstellen, ja. Zo hé. Ja, ik vind dat geweldig. Ja, dat is een goede artiest. Gaan we naar de elfjes dansen. Hoe kom je aan zo'n man? Kunnen die gewoon bellen of heeft hij een site? Voor mij kun je Johnny Gold persoonlijk nog bellen, ja. Ja? Ja. Heerlijk, ja. En jullie toch ook? Ja, jullie zijn er natuurlijk ook. Ja, want de Plakzakken zullen het wel organiseren, maar jullie staan vooraan. Ja, nee, wij worden uitgenodigd, persoonlijk worden we uitgenodigd. Ja. Ja. Jullie worden dan ook vorstelijk onthaald? Ja. Nou, wij krijgen gewoon een uitnodiging van die club. Die willen gewoon graag dat wij erbij zijn. Ja, ja. Komt jij nou ook vanuit een club of ben jij gewoon vanuit het volk in het bestuur gekomen? Ik heb altijd bij Typisch Niks gezeten. Godzang. En Pim ook. Ja, dat wist ik. Wij ons trommelaar, hè? Ja. Oh, dus jullie zijn er al uitgestapt. Ja, nou snap ik wel waarom dat het leeg loopt bij Typisch. Ik heb voor een opvolger gezorgd, maar nou zijn ze gestopt. Schiet echt niet op, hè? Nee. Mijn zoon die zei van, nou zijn ze gestopt. Ja. Ik kwam een foto vandaag tegen, 13 jaar geleden stond hij nog als broekie met zijn Typisch Niks pakje aan. Dus, oh jee. Ja. En zaten er alle twee bij. Ja, 23 jaar geleden begonnen met Typisch Niks. Ja, er wordt toch wel een rouwdienst gehouden, denk ik, of niet? Ja, weet ik veel. Ja. Een gedenkingsbijeenkomst. Ja, de leden zijn er nog niet helemaal over eens of het nou echt klaar is dat ze gestopt zijn. Ja? Of dat ze misschien nog ooit eens herreizen. Oh, dus, kijk. Als wij weer stoppen, dan gaan wij weer trommelen. Ja, dan gaan we weer trommelen en ik weer saxofoon spelen. Ja. Zullen jullie dat nou eens... Nee, dat moeten we even niet doen. Want dan ben je natuurlijk de vorstelijkheden weer kwijt in Biesbosch-Rakkersrijk. Want daar zit dan ook geen opvolger in. Toch wel? Ja. Heb je al iemand die achter je rug staat te hijgen van... Ja, ik heb hem wel, maar die is nog een jaar of 10 te jong. Ja, dat is die kleine van jou. Ja, dat is mijn zoon Luc. Jullie Luc die wil wel. Die zit al Luc, in de jeugd. Goed volhouden hoor. Ja. Papa die gaat zo stoppen, maar die ga je het overnemen, hè? Die zit in de jeugdraad nu, dus... Ik zag het in de krant, ja, geweldig. En dan mijn jongste zoon Max, die staat al te springen, die wil ook bij de jeugdraad. Ja, die is nog te jong. Ja, want dus bij jullie groep 7 en 8 of zo gelukkig? Ja, vanaf groep 5. Jullie gaan al eerder? Ja. Ja, je wordt er te goed in. Ja. Heel vroeg inbrengen, want wie de jeugd heeft... Ja, dan kunnen ze ook een paar jaartjes meedoen, want als het alleen bijvoorbeeld groep 8 en 7, dan moet je ze al meteen weer, zodra ze middelbare dan... Ja, dan hebben ze andere interesses, hè? Ja, mogen ze ook niet meer bij de jeugdraad, dus dan valt het weer af. Ja. Ja, we hebben nog een oud jeugdprins die potentieel kandidaat zou zijn, maar die is nog die is ook nog net nog te jong, denk ik. Hoezo moet je een bepaalde leeftijd hebben om prins te worden? Van de grote raad wel eens, 18... Wat dan 18 zijn? Maar je hebt hier een burgervader en die is nog maar net volwassen. Wat doen we moeilijk over? Nee, we houden dat maar aan. En die heeft toen al gezegd, toen hij het laatste jaar jeugdprins was, van dat hij dat wel heel graag ooit zou willen. Ja. Oké. Okay. Jeugdprinsje Tico. Ja. Oké. Okay. Nou, naar mijn idee hebben we het hele programma een beetje doorgenomen wat jullie gaan doen. Dus mag ik jullie heel hartelijk danken. Ja. Graag gedaan. En heel veel carnavalsplezier wensen in Biesbosch-Rakkersrijk. En de volgende kraant komt weer volgend jaar gewoon in de Biesbosch. Ja, die breng ik weer. Komt weer hoogstpersoonlijk brengen. Ja. Dankjewel. Hey. En veel plezier. Dankjewel. Adieu. Houdoe.
Los raken van Gert tot aan de vlier. Je gaat met Zwaloes carnaval, dan een gande zwier. Laat de klok maar luien, laat de klok maar slaan. Want het Zwaloes carnaval staat weer. En wie ben ik erin? Wij komen uit het Schaanzersrijk, ja. Traaien, ter Heide. Ja. Heb ik alle namen genoemd. En ik ben Prins Holly de Eerste. En ik ben Code Veldwachter. Ja, maar ja, Code Veldwachter, die kennen we natuurlijk. Ja. Ja. En kennen we Code Veldwachter niet, dan kennen we zijn vader. Ja, zo is het. Ja, zo is hij nou helemaal. Hè. Wie kent hem niet? Wie kent hem niet? Heel Traaien, trouwens heel de gemeente Drummelen, die kent jouw ons vader. Vader. Jullie, ja. Ons vader. Maar jij bent hartstikke nieuw. Ja. Voor mij dan in ieder geval. Vertraai je niet meer. Maar... Niet helemaal nieuw, want vorig jaar was natuurlijk op vrijdag voor carnaval de onthulling. Hè. Ja. Toen kregen we natuurlijk anderhalve week van tevoren te horen dat er uiteindelijk toch carnaval gevierd mag worden. En toen zijn wij in Traaien met z'n allen de schouders eronder. Alle kroegen hebben toen in een anderhalve week een prachtig programma in elkaar gedraaid. En toen ben ik op vrijdag, carnavalsvrijdag, onthuld. En dat was een groot feest en ook een heel groot geheim. Dus, en daarna hebben we een hele mooie carnaval gehad. Waarom is dat nou zo'n geheim? Waarom mag je dat pas op het allerlaatste moment bekendmaken? Nou ja, het was vooral de overgang van 11 jaar prins Pierre, Pieter van Haasdonk, naar een nieuwe prins. Dat zorgde voor een beetje spanning ook. En iedereen ging namen opnoemen en die werden het wel of die werden het niet. En er werden zelfs weddenschapjes opgemaakt. En wij vonden het heel leuk om dat zo lang mogelijk geheim te houden. En hebben we daarom ook echt bewust, maar met een heel klein groepje mensen gedeeld. En daar was Code er één van. En de voorzitter en Pierre en mijn vrouw, Anke. Ja, en ik weet nu dat jouw schoonouders zo op het laatste moment gebeld zijn. Want ze waren op vakantie. En toen zei ze, stel je voor dat die mensen dan op vakantie erachter komen. Dat onze Wolly daar zo nou als prins gaat dienen. Om 7 uur 's avonds heb ik mijn ouders en mijn schoonouders gebeld. Om te vertellen dat ik het was. Ja. En is het bevallen dit eerste jaar? Ik vond dat echt heel leuk. Ja. Dat had hij hier niet gestaan, hè? Nee, dat zou zomaar kunnen. En dan had hij het nou 1 jaar al wel gezien. Ja, precies. Nee, maar het was heel mooi. Maar jij kunt het ook wel met hem vinden. Want ik heb heel goed met hem. Dat is ook een belangrijk. Ik ken hem al lang. Ja, we kennen elkaar al lang. Jullie zijn schoolvriendjes. Nee. Hij is ietsjes jonger. Ja, dat is wel te zien, hoor. Maar hij is... Oh, dankjewel. Hij is getrouwd... Niks negatiefs. Nee, ik ken jou. Maar hij is getrouwd met mijn oude buurmeisje.
Ja. Oh, dat is jouw buurmeisje. Ja. Oh ja, natuurlijk. Ja, ja, ja. Ja. Nou, soms ook even door. Ja, moet even doordenken. Ja, en toen kwam mijn buurmeisje oppassen. Op mijn kinderen. Ja. En toen was het op een gegeven moment, mag mijn vriendje ook meekomen? Mooi. En toen kwam Sander mee. Ja. Dus zo lang ken ik hem al. Zo lang, ja. Ja, want dat is al 15 jaar dat jij ja, zeker. Dus dat, ja, inderdaad. Ja, heel goed geïnformeerd. Ja. Jongen, ik weet goed alles. Goed voorbereid, ja. Net tegen Pimmeken ook gezegd, je wil niet weten hoe dat ik aan mijn informatie kom. Ja. En dan ga ik ook verder niet over... Nee, dat moet niet nooit over, nee, ga ik nooit over uitweiden in ieder geval. Er is een oproep gedaan door jullie, samen geloof ik, via Facebookpagina in een soort filmpje. Dat de burgervader dit jaar nu eens een keer de sleutel persoonlijk moet uitkomen reiken in Schaarsenstrijk. Ja. Is dat gelukt? Dat is gelukt. Ja. Echt waar? Ja, dat is gelukt. Wow. We hebben hem zo gek gekregen. Ja? En daar zijn we heel blij mee. Ja. Ja. Oh, en dan komt hij inderdaad doen op zaterdagochtend om 10:00 bij het Snotpinnikersbal. Dus we hebben jong en oud bij elkaar en dat is ook hoe het in Traai ook hoort te zijn. Nou, dan had ik toch gedacht dat jullie het zo goed voor elkaar zouden hebben dat die burgervader niet 's middags op de mei aanwezig was, want dat hij naar jullie moest komen. Ja. Nou regelde het zo dat hij alsnog daar naartoe kwam. Ja. Nou, misschien vindt hij het wel zo gezellig dat hij niet weggaat. Ik verwacht dat hij het zo gezellig vindt. Ja. Dat zou ook kunnen. Ja. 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 We hebben ook gezegd, regel een chauffeur, want hier is er genoeg. En het zijn Boy en het Goot, je moet gewoon de chauffeur regelen. Komt het allemaal goed. Okay. Hoe is het met de Raad van 11? Zitten er 11 in? Nee. Nee? Nee, helaas niet. Geen jonge aanwas, geen jong bloed, geen... Dat was even. Nee, we waren vorig jaar al bij. Ja, precies. Nee, maar we hebben. Toen is er oud bloed en jong bloed is erbij gekomen. Ja, vorig jaar twee nieuwe. Ja, eigenlijk al het eerste jaar, corona-jaar. En vorig jaar zijn ze echt bijgekomen. Ja. En dat is een jonge gast en een iets ouder iemand. Iets ouder iemand. Zeg het toch netjes? Ja, dat doe ik aan jou. Nee. Ja. Jij zegt dat netter als ik. Nee, oh, ja. Maar die ga ik gewoon helemaal hebben. Die is helemaal voor jou. Ja, dank je. Nee, maar... Het is wel zo. Ja, dat bedoel je dan ook weer niet negatief hoor, maar dat de Raad van Wijzen bij jullie steeds groter wordt, hè? Of gaat niet iedereen daarin? Niet iedereen gaat erin. Het is geen verplichting, dat is gewoon heel vrijblijvend. Ja. En zoals Pieter, die is gewoon helemaal gek van carnaval. Dus die heeft toen gezegd van ik wil wel bij de Schansers betrokken blijven. En echt betrokken blijven. Iedereen kan betrokken blijven of worden bij de Schansers. Maar dat was niet genoeg voor Pieter. Dus toen is Pieter, heeft hij gezegd van dan ga ik gewoon bij de Wijzen. Ja, en dan... En dan zie je hem iedere keer in het carillon, in rondom de toren, in de kraan, overal kom je tegen. Ja, dat is onze PR-man, hè? Je moet wel jezelf een beetje... Jij bent de hoogheid, hè? Dat doet Pierre heel goed. Dat doet Pierre heel goed. Die zorgt ervoor dat ik overal sta. Ja. In de kranten, daar zorgt Pierre voor, want die is ook secretaris bij ons. Dus die zorgt er echt goed voor dat wij goed voorbereid op pad gaan. Maar ik vind sowieso een compliment aan onze vereniging. Wij zijn vrij klein. Als je ziet dat wij met elkaar toch neerzetten aan carnaval. En dat hebben we vorig jaar vooral laten zien. Dan denk ik dat we daar heel trots op zijn. Ja, dat vind ik ook wel. Dus wel. Sowieso een compliment. Toen de wereld dan open ging. Dat jullie de enige waren die gewoon die carnaval in 4 dagen op de carnaval volledig doorlieten. Ja. Alleen geen optocht, maar de rest... Je kan niet altijd zes gooien. Alle cafés volle bak en alle verenigingen waren bereid om mee te helpen. Ja, en dat was ook, en dat is ook niet alleen een compliment aan de Schaans, maar ook aan de kroegen in Traai. Die gewoon echt in 1,5 week een programma met zangers in elkaar hebben gedraaid. En dat is gewoon echt geweldig. Ja. Dus dat vind ik echt wel een compliment. Ja, hoor, zeker. Dan hebben jullie weer wel de aanloop gehad om gewoon rustig aan te organiseren en in elkaar te zetten. Ik wil eigenlijk heel graag weten, wat is een pin? Want die kan bij jullie kopen of verdienen of wat die zo? Nee. Oh, nee. Te weten, kijk, deze pin is zeg maar ons, dat is eigenlijk geen pin, maar dat is ons embleem. Oh, dat is maar jullie embleem. Maar we hebben, ik heb hem nou niet op. Ik heb wel, Co heeft hem op. Oh, dat is een steek. Ja. Dat is een steek, ja. En daar staat 2023 op en dan Vrienden van de Prins. Ja. En Vrienden van de Prins is eigenlijk in het leven geroepen om op een laagdrempelige manier voor iedereen het carnaval te kunnen sponsoren. En dat is voor €15 per jaar. En dan word je vriend van de prins. En wat wij daarvan doen is vooral het Traaise jeugdcarnaval een hart onder de riem steken. Dus wij doen daar
Zorgen daarvoor activiteiten voor de jeugd. Maar bijvoorbeeld ook bij het popverbranden dat alle kinderen een lampionnetje krijgen. Kinderbingo. Kinderbingo. En dit bestaat dus 11 jaar dit jaar. En dit jaar pakken we iets groter uit. Waardoor er op zaterdagavond ook in de Gouwen in Traaien een Vrienden van de Prins avond wordt georganiseerd met twee zangers. Oh, en daar is nog een geheim wie daar zijn ze? Nee, helemaal niet. Dat is Randy Watt-Sales en Dries Roelvink die dan opkomen trainen. Nou, Dries Roelvink kennen wel heel veel mensen. Ja. Randy Watt-Sales is ook bekend. Zoek hem maar eens op. Veel echt carnavalsnummers. Het is wel een carnavallen, man. Ja, dat is dat zeggen we op het eerste moment zeggen we dat niks. Nee, maar ik weet zeker dat er liedjes zijn die jij kent. Nee, en ook van diezelfde bijdrage, dat doen we ook nog een dinsdag. Middag in de koer een middag organiseren voor de kinderen met springkussens en van alles. Dus dat is echt, het gaat echt helemaal naar de kindercarnaval. De jeugd gewoon warm te houden. Ja. De jeugd te draaien te houden. Ja. Oh ja, ook dat nog. We hebben ook wel echt dit jaar wat groter uitgepakt. Omdat we 11 jaar bestaan, maar ook omdat we 2 jaar lang natuurlijk niks met dat potje hebben kunnen doen. Dus kunnen we dit jaar wat groter uitpakken. Inderdaad. Nee, goed zo. En jullie optochtroute is veranderd of verkort? Veranderd. Hoe komt dat? Een beetje korter. Ja, we hebben toch in de coronatijd hebben wij die, De laatste keer dat er optocht is geweest, toen stormde het op zondag, toen hebben wij hem afgelast en toen hebben wij hem dinsdags toch gereden, maar in een verkorte versie. En daar hebben we zoveel positieve reacties op gekregen, dat we zoiets hebben gehad van heel het stuk Zeggelaan, in het begin staan er wel mensen, maar op een gegeven moment kom je een heel dooi stuk tegen. En dan langs het voetbalveld af, daar staat ook niemand. Er staat nooit niemand, hè? Nee, dus van het jaar is het opstellen vanaf het voetbalveld. Dus dan slaan we wel een stukje over. Opstellen bij het voetbalveld. Lagerweg Schapenbogert, Molenstraat, Raadhuisstraat, Polderstraat, Meester Albersstraat, Marktstraat. En daar is dan binnen. Ja. Einde Marktstraat. Bij het Dorpsplein. Bij het plein, op het eind van de Marktstraat, op het plein. Daar stop je eigenlijk gewoon. Op zich niet verkeerd, want de mensen die eventueel in de Zeggelaan hadden willen gaan kijken, die kunnen daar ooit bochtje even om. En dan zit je gewoon. Precies, bij de Rotonde, bij de Jumbo, bij de Zeven Hemel. We komen langs alle kroegen, dat is ook belangrijk. We hebben denk ik een mooie route en zo. Ja. Ja. En dan hou je hem ook wat beter bij elkaar, of is dat niet een opzet? Dat is niet een opzet. Dat is wel de bedoeling. Nee, dat is gewoon heel lastig. En vooral als je heel veel grote of heel veel loopgroepen hebt die het er echt willen doen. Je moet die mensen inderdaad ook de kans geven om direct te doen. Die bouwen daar maanden voor en die studeren de dansjes in en alles. Ja, dan kan je moeilijk zeggen van doorlopen, want de tijd is om. En dat is ook het verschil tussen bijvoorbeeld de Maai, waar wat meer grotere wagens mee rijden. En bij ons in Traaien, waar het toch meer uit loopgroepen bestaat. Ja. Die dus een hele show opdragen, een act doen. En die moet je daar ook gewoon echt de kans en de tijd voor geven. Dus, dat vind ik alleen maar heel erg goed. Maar de grootte van de Maai gaat er ook wel aan worden. Dat is nu helemaal niet zo groot als Dat wordt gezegd. Ze doen altijd heel groot. Net alsof. Ze doen altijd heel groot. Laten we het daar maar ophouden. In ieder geval. Mag ik jou feliciteren met jouw burgemeesterpenning? Dankjewel. En waar en waarom heb je die gekregen? Ik heb hem de laatste dag vorig jaar van carnaval, dus dinsdags met carnaval, heb ik die gekregen van de burgemeester hemzelf. Ja, was nog van Gert Kok. Van Gert Kok was dat nog, ja. Hij was niet officieel in. Hij kwam niet officieel als burgemeester, maar hij was er wel. Nou, dat is toch mooi netjes. Toen hebben we eerst de burgemeester benoemd als bovenste beste. Bovenste beste. Ieder jaar wordt er bij ons een bovenste beste. We proberen ieder jaar een bovenste beste te kiezen. Dat is iemand die buiten de schansen staat, maar wel veel voor het Traaijs carnaval betekent. Ja. En dat deed de burgemeester voor ons ook. Als wij hem vroegen van, heb je zin en tijd, dan kwam hij ook. Ja. En ook de keren dat wij hem niet hebben gevraagd, kwam hij ook gewoon kijken. Dus en hij had een goede band met Traaijen, dus daarom hebben wij hem toen boven zijn beste gemaakt. Ja, en dat was net afgelopen. En toen moest ik naar voren komen. En nou is het natuurlijk zo dat jullie de nieuwe burgemeester zo warm maken dat hij in Traaien komt wonen.
Is dat zo? Ja, dat hopen wij. Ja, dat gaan wij doen. Ja, wij gaan dat gewoon regelen. Wij doen daar alles voor. We gooien, niks mooier. We hebben er zelfs voor gezorgd dat er een partijgenoot van hem ook in Traaien woont. Dus hier, zie je het nou? Ja. Dus dat wordt helemaal geregeld. Tussen de Schaans en de Meulen, de Merk en de Kerk. Laat het maar komen. Meer hoeft er dan niet aan te doen. Precies, lekker dicht bij de grote stad ook. Uitvluchtsweg en zo. Ja, precies. Ja, nee. Ja, ik wou nog wel zeggen, maar laat dat maar zitten. Nee. Ja. Daar vraag je niet in over ons. Nee, voor jullie niet. Dat snap ik wel. Want Rick wordt ook afgerekend, ze wilden niet weten. Oh, ja, ze moeten nog komen namelijk. Oh. Duits Bierfest. Ja. Wat is dat? Waar moet ik zijn? Hoe laat? Wat denkt u? Ja, gewoon van die pullen en dan zo schuiven zo. Dat is bij de Harmonie. En dat is volgens mij dinsdagmiddag uit mijn hoofd. Ja? En, CV Het Wurwel wat organiseert al, ja. Die hebben jaren iets georganiseerd. Precies. Die hebben zeepkistenrace georganiseerd. Die hebben kruiwagenrace. Ja. Iedere keer proberen ze wel iets ludieks te doen. Ja. Het is heel vaak allemaal buiten geweest. Maar ja, in de Marktstraat is altijd heel veel wind. Gek is dat, hè? Ja, daar staat toch liever iedereen binnen. Ja. Dus nou is gaan ze binnen schuiven. Ja, binnen en Joep vindt dat goed. Joep vindt alles goed. Ja, je bedoelt, er ligt de vloerbedekking op de grond of ben ik nou... Dat klopt. Maar dat bier droogt vanzelf op. Dat droogt vanzelf op. Niet moeilijk over. En dan ruik ik lekker naar een café, hè. Dat is ook goed. Ja, dat is ook weer lekker. Ten slotte wil ik nog heel graag weten van jullie, zit er een prijs aan het feit dat ik mijn voorgevel versier? Of niet ik, maar de mensen in Traaien dan natuurlijk. Oh. Ja, je dacht natuurlijk weer heel wat anders. Ik wou zeggen, dan hebben we nog een mooie dag. Waar gaan we nou naartoe, denk ik, hoor je maar. Ja, ik denk, dan hebben we veel plezier zonder. Ja, de vraag is eigenlijk, de voorgever van een huis wordt gestuurd en zit daar een prijs aan vast. Laat ik het zo stellen. Ja, volgens mij is dat dit jaar niet, hè. We hebben dat vorig jaar wel gedaan. En volgens mij dat jaar daarvoor ook. Ja, dat was allemaal in die... Dat was allemaal in de coronatijd, om mensen ook carnaval naar binnen mensen te halen. Mensen toch warm te houden voor die carnaval. Ja. Daar was het eigenlijk voor bedoeld. Ja. Dus dit jaar vragen we de mensen vooral om uit het huis te komen en gewoon carnaval te vieren in te gaan. Ja. Dat is belangrijk. Ja, nee, maar dat snap ik ook wel. Ja. Want vorig jaar was het met kerstmis, nodig gewoon twee mensen buiten jouw gezin uit. Precies. Ja. En nou dit jaar was het nodig zoveel mensen uit in een kleine ruimte. Ja. Dan hoeft alleen die ruimte te verlaten. Ja, precies. Ja, inderdaad. Carnaval, nou gaan we carnaval, met z'n allen, kan ons het schillen. Zo is het. Goed, ik denk dat ik een heleboel wijzer geworden ben van onze co en van Wally. Ja. Heb jij toevallig nog iets aan gezegd van nou sta ik hier toch, ik pak die microfoon en ik ga het even zeggen tegen de gemeenschap? Hebben we nog iets wat we echt willen melden? Ja, iedereen een plezierige carnaval. Ja, iedereen inderdaad, iedereen een heel mooi carnaval. En vier het vooral het Traaien. Dat is heel belangrijk. Ja, kom vooral naar Traaien toe. En ik denk dat we weer een echt mooi gevarieerd programma in elkaar hebben weten te zetten. En iedereen is in Traaien welkom om het te komen vieren. Dus okay, we maken er een mooi feest van met z'n allen. Gaan we maar komen. Ja, ik ga nog ook komen. Daar moet ik nog even heel goed over nadenken, want ik heb al tegen die andere mensen gezegd, ik mag de mij niet af met carnaval. Oh, echt waar? Ja, dat mag ik echt niet. Dat is heel groot hek rondom hen, hè. Speciaal voor mij. Ja. Ik schrik dat. Moeten ze eigenlijk om Nederland staan. Ja, goed. Op daar carnaval. Mag ik jullie heel veel plezier wensen. Dankjewel. Hartelijk dank voor dit interview. En tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Bedankt, hè. Nou, bedankt. Jij bedankt. Houdoe, hè. Houdoe. Rond, boezem rond, is een Brabantse meid. Jonge flink, lekker ding, daarvan krijg ik geen spijt. Ook een blauwe hoedfiguur, ja ik raak overstuur. Zo koket en charmant, met daarvoor het Heuvelland. Schat, ik kan niet meer slapen als ik jou heb gezien. Want ik blijf aan je denken, daar kan ik niet omheen. Ja, dan lig ik te draaien, omdat slapen niet gaat. Want ik moet aan je denken. En dat lijden op de maat. Hey, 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 hey. Allemaal. Hey, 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 hey. Volle mond, strakke kont, is een heel lekker stuk. En ze houdt zo van mij, ja dat is mijn geluk. Ook een blauw goed figuur, ja ik raak overstuur. Zo koket en charmant, met hem om het Heuvelland. Schat, ik kan niet meer slapen als ik jou heb gezien. Want ik blijf.
blijf aan je denken, daar kan ik niet omheen. Ja, dan lig ik te draaien omdat slapen niet gaat. Want ik moet aan je denken en dat einden op de maat. Dat is toch niet gewoon, meisje, jouw landschap is zo schoon. Liefste, ik zeg je, verlies toch mijn verstand. Zie van je horen heuvelland. Ik weet zeker dat hij vol was. Plan, waar gaan we, wat voor vragen krijgen? Ja, we gaan de krant, nou, dat is jouw stuk. De tent, oh ja, dat is ook Anton's stuk. Ja, dat is goed, alles is van Anton. Ik heb daar iets. Wat ben je nou te gaan doen? Ah, ik heb het al gezien, Anton. MC. Ja, we hebben hem al. Fantastisch. Hoho. Geweldig. Ik wil niet zeggen, maar hangt een spiegelbeeld. Ah, joh. Dat is bij de beste. Oh, we hebben twee camera's. Ik dacht, ik ga mooi achter Anton staan, man. Ja, even een foto. Dan gaan we door met de mayonaise, denk ik dan, in Waterdriemen. Hola. Welkom, heren. Goeiedag. Goedenavond. Goedenavond, goedemiddag, goedenavond. Het ligt er maar net aan. Wanneer je kijkt. Hoe dat het uitgezonden morgen. Wordt. Goedemorgen. Wij hebben te maken met Prins. Thomas, de eerste. Vijfde jaar Prins op de Mai. Yep. En maar dan ga ik steeds blijven. Ja, blijkbaar. Ik vind het ook gek, maar ik mag nog steeds blijven. Blijkbaar doe ik iets wat ze leuk vinden. Of ze kennen niemand beters vinden, dat kan ook. Dat zou ook kunnen. Nee, dat geloof ik. Dat zou toch wel heel ernstig zijn. En naast jouw stad? De voorzitter, Anton Janssen. En wie is dat? Hebben wij jou wel eens op in beeld gehad? Nee, hè? Jazeker wel. Oh ja? Jawel, in was de studio. In de studio. Oh ja. Ik heb indruk gemaakt, hoor ik. Ja. Maar Lia, jullie maken wel indruk, want wij hebben een prachtig decor. Ja, nee, ja, dankjewel. Geweldig, het wordt elk jaar beter. Ik vind alleen dat die vlag die hangt er niet bij zoals die gemaakt is. Of zoals die zou moeten hangen natuurlijk. Jawel Lia, als jij naar de video kijkt van de beste Jan waar jij op hebt getreden, dan hangt hij precies hetzelfde. En daarom hebben wij hem weer zo teruggehangen. Echt waar, joh? Ja. Nou, dan ga ik nog eens naar kijken, want daar geloof ik je de steek van. Kijk maar eens goed. Daar hing helemaal niet zo'n. Ik heb dat ding helemaal niet achter mij zien hangen, laat ik het zo zeggen. Jullie gaan alles op een hoop gooien. Alles op een hoop. En mag ik dan één serieuze vraag stellen? Als je alles op een hoop gooit, wil ik een vraag stellen namens de collega's van de tv, van Omroep Drimmelen, zeg maar. Die mogen in elk kerndorp het zouden filmen, maar op de mij mag dat niet. Waarom is dat? Als je toch alles op een hoop gooit.
Waarom is dat, meneer de voorzitter? Dat heeft niks mee te maken met alles op en op gooien. Nee? Nee, het heeft meer mee te maken dat grappen gewoon te veel uitgewisseld worden, gejat worden. En, alsof jullie zouden willen zijn die doen. Ja, nee. Nou, daar zijn een heleboel unieke grappen. Maar het is ook niet leuk als mensen bijvoorbeeld in Drimmelen nog naar het zouden willen. En het is al uitgezonden op de omroep. Kijk, dat vind ik dan een heel goed steekhoudend argument. Ja. Als je dat nou naar voren brengt, moet er verder niks aan toevoegen. Dan gelooft jullie, iedereen gelooft jullie dan. Geef het door. Anders niet meer. Ja. Dat is ook op verzoek van de Sauerler zelf, hè? Is dat zo, hè? Om de grappen dus een beetje... Ja, om niet, binnen te houden. Ja. Waar halen zullen die grappen? Zullen verzinnen dat ook niet zelf, hoor? Nee, ja, niet allemaal, maar... Nou, deze jaar heb ik zomaar eens mensen gezien die echt... Voor mij in ieder geval persoonlijk... Ja, ik vond het leuk. Ja? Ja. Hadden ze het op jou gemunt? Nou, viel mee. We hebben natuurlijk een nieuwe burgervader. Ja. En die kwam iets vaker voor. Maar dacht de dans... te ontspringen, zeg maar. Ja. Maar ik kwam toch nog even aan de beurt. Ja. Hij kwam op de tweede plek. Dat doet wel zeer, denk ik. Nou, in dit geval beviel dat me eigenlijk best prima. Nee, dan is het goed. En ben ook bij het jeugdzouwelen geweest, Lia? Nee, want ik heb op zondagmiddag radioprogramma gehad. Oh, want dat is ook een aanrader, hè? Maar ik heb inderdaad wel van de week tegen mensen gezegd van... ik denk volgend jaar, dan ga ik op een zondag mijn programma van tevoren opnemen. Kijk. En dan, ik ga jeugdzouwelen, dat trekt mij wel. Ja, stand komt met de jaren. Dat zie je dat beneden. Is echt, dat bedoel, die, niet missen. Die volwassen zouden bij jullie die melden mij hebben, die hadden mij gestolen worden. Ja. Maar die jeugd, dan denk ik van ja, dat is misschien wel iets. Acht kan je, zelden we. Dat, ja, acht. De jury had het echt moeilijk, want het ging echt tegen elkaar aan op. Ja, en dan zijn er dan ook bij. Ik geloof dat die Ellie, die gewonnen heeft, ook naar het regionaal gaat. Ellie gaat naar het Brabants kampioenschap jeugdzouwelen in Hilvarenbeek. En daar komt dan alle winnaars van Brabant bijeen. Daar komen de winnaars van Brabant. En de wildcard houders. Ja, en de omroep mag niet komen filmen. En de hele feestje gaat dus gewoon niet door. Zal ik jullie nou wel zeggen in ieder geval. Laten we het dan hebben over de inschrijving van de grote optocht. Waren de gakballen lekker? Ik heb er één op, want ik ben op dieet. Ja, ik ben op dieet. Maar je zou het niet zeggen. Niet mee, ik ben pas gisteren begonnen. Maar het was een goede balken. Ja? Ja. En had die mens dan zelf klaargemaakt? Dat ik het niet weet. Er zat genoeg jus op, dus daar kan alles lekker mee maken. Stikt, stikt er gewoon alles door. Ja, ja. Ben ik ook geweest? Zeker. Natuurlijk, jij moet daar zijn. Ja, verplicht, hè. Ja, maar het was erg gezellig. Het was druk. Voor herhaling vatbaar, zeker. Ja? Goeie, veel inschrijvingen. Ik heb tegen John gezegd, want ik wou er ook wel naartoe, maar ik heb liever een broodje frikandel. Hey, ja, maar de omroep was er, hè? Die kregen we niet, dus ik, ja, dat ga ik niet. Dat ga ik niet ook. Dat klopt, die hadden ze wel, maar die moesten ze betalen. Maar lang geleden dat je in hebt geschreven voor de optocht. Maar nee. Ik ga niet meer inschrijven voor de optocht, Anton, dat ga ik jou vertellen. Nee. Mijn optochtmaatje is met carnavalspensioen. Ja. En ik ga dus niet in mijn eentje of gek in een optocht lopen. Dat, daar rijden de categorie individuele ver, hè? Ja, dat weet ik wel. Maar nee. Ja, wat ik nou wil zeggen, zal ik ook maar inslikken, want dat lijkt me niet zo'n goed idee in ieder geval. Dat maakt mij nieuwsgierig. Ja, nou dan ga ik buiten de uitzending. daar komt ze later op terug, Anton. Jullie krant, dat is een rectificatiekrant, hè? Zo heet die dan, hè? Laten we maar even zien. Hop. Ja, hier, daar gaan we tekst. En dan wordt bij iedereen wordt gerectificeerd. Ja. Alleen in jouw praatje wordt alles geblokt. Mogen ze jou niet zo? Dat is, dat noemen ze rectificeren. Blokken is ook rectificeren? Dit noemen ze rectificeren, ja. Ziet er van mij heel anders uit. Maar wat ik het mooiste vind van die krant, hè? Moet eens luisteren. Dat is toch niet normaal? Ja, die heb ik dan ook niet, geloof ik. Dat zal dan ook weer wel een... Zal dan ook weer wel op. Daar hoeven we het dan ook verder niet meer over te hebben natuurlijk, hè? Wijzigingen van de optochtroute? Niks? Nee, het is weer de oude route van voor corona. De originele. Ja. Met veel gaten. Nee, we hebben er neuk op getraind, hè. Die heeft nou 3 jaar daar op de loopband gelopen. En ja, die gaat het nou voor elkaar krijgen. Ja, ja. Die hadden eigenlijk, is dat zijn schoonvader? Die hadden eigenlijk met Ton de Bok mee moeten laten lopen. Want die komt op de seconde. Militaire precisie, hè? Ja, op de seconde kon doen. Nee. Nee, dat klopt. Daar werd alleen geduwd, maar daar hadden geen gaten. Jongens, groot overzicht, een globaal overzicht van jullie carnaval? Ja, ik denk als vanouds. Dat zegt mij niks, want dan weten die mensen aan de andere kant niks. Jij bent ook wel eens op de mei geweest tijdens carnaval. Ja, dat wel, maar... Vrijdag, Club van 100. Zaterdag,
kinderoptocht, zondag grote optocht, maandag kapellenfestival en dinsdag de beste Jan. En alles ertussen. En alles ertussen. En alle activiteiten daaromheen. Oké, nou goed. Mag ik jullie heel hartelijk dankzeggen voor dit interview, want ik heb in de gaten dat jullie direct ook met de meute mee moeten. Ja. Dus ik wil jullie niet langer ophouden. Bedankt voor de goede vragen. En, ja, vond je het toch een beetje bezorgd? Ja. Nou, ze waren vooral op de voorzitter gericht, hou ik van. Dus bij deze zijn het goede vragen als ze niet over mij gaan. Oké. Ik zal volgend jaar iets anders verzinnen, want dan loopt hij nog rond. Hij maakt die 11 jaar ook rond, dus dan ga ik een beetje op... Op de prins zitten. Op de prins zitten. Ah, kom goed. Fijne carnaval allemaal. Fijne avond. Fijne avond. Veel plezier. Yo, en tot dan, hè. Er zit niks in zo'n glas. Beste team natuurlijk uiteraard voor het les bewaard, want hier aan tafel staan... De Zwalkers, yes. Berenland aanwezig en het Berenland zijn de laatste in deze uitzending van Water 3 met Hola in ieder geval. In deze editie van 2023. Ik zie een heel ander gezicht. Ja, ik heb jou vorig jaar ook gezien, maar toen niet in deze functie. Nee, dat klopt. Hoe komt dat nou? Ja, onze voorzitter die stopte ermee. En ja, dan moet iemand zo gek zijn om het weer over te nemen. Ja. Dus ja, vorig jaar mocht ik al een beetje oefenen natuurlijk bij jullie. Nou voor het echt. Ja. Is dat wel bevallen dan vorig jaar een beetje geoefend te hebben? Ja, eigenlijk wel, maar ja.
Ze zei vorig jaar van, we doen 1 jaar tv en daarna niet meer. Maar ja, ik ben er toch weer ingetrapt. Er zijn van die dingen, die, kun, ja, die wil je wel veranderen, maar die kun je gewoon in je eentje niet veranderen. Nee, ik zei, ik weet wel, de wereld verbeteren begint bij jezelf, maar ja. Ja. Op een of andere manier lukt het niet. Soms dan op de vaast en dan, ja. Dan denk je van ja, ik kan beter gewoon met de stroom meezwemmen. Ja. Als dat ik er tegenin ga even een eentje. Dan sta ik ook weer even een eentje. Maar wie weet, doe ik nu weer wel een belofte voor volgend jaar. Ja, dat is goed. Ze gaan wel gezellig met z'n allemaal in die studio. En een beetje gewoon kwallen en tegen elkaar tekeer gaan. Ja, dus ja. Daar ben ik nog nooit geweest. Heb ik ze gewoon ieder... nee. Ben je er nooit geweest? Ja, daar heb ik gemist. Ja, echt hè. Ja. En nu heb ik ze gewoon iedere keer individueel. En dan blijft het allemaal een beetje tammer en een beetje, hè. Gaan we verandering inbrengen. Helemaal goed. Maar niet alleen de voorzitter is veranderd bij de Zwolkers, maar joh, heb ik een nieuwe penningmeester? Of ga je als eerste penningmeester en dat is weer... Nee, ik was eerst secretaris. Oh, secretaris. En nou nog wel een beetje, maar... Ja, dat doe jij allemaal gewoon bij? Alles erbij. Echt waar? Ja. Oh jee. We hebben geen vervanger gevonden, dus... Nee, dan is zal het vergrijsd of wat is dat? Ja, vergrijzing. Nee, daar niet, maar... We moeten een gek vinden, hè? Een gek zien te vinden en dat, helaas is dat tot heden niet. Die het met ons wil doen, hè? Die het met ons uit kan houden. Ja, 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 ja. Nou, ja. Daar kan ik bij jou wel iets voor voorstellen. Ja. Oh ja, dankjewel, hè? Het was weer gezellig. Als het bij jou uit kan houden, ja, nou ben ik wel een hele goeie. Nee, dat is een grapje. Ja, ik houd het ook al 10 jaar mee aan zijn uit, dus. Ja, ja. Is waar? Wij zitten er samen 10 jaar bij. En wat vindt Marco ervan? Ja, dat weet ik niet. Ik denk dat hij het goed vindt, want die gaat niet meer mee alle paar jaar. Dus nee, ja, die, ja, maar ja. En die vertrouwt het blijkbaar, hè, want die is er toen mee gestopt. Dus waarschijnlijk. Die heeft het jou een beetje in de schoenen geschoven natuurlijk. Ja. Van, ja, neem ga je het maar over. Ja. Maar ja, wel heel sneu, want hij had het ook liever zelf gedaan, hoor. Ja. Ja, ja toch? Ja, dat wel. Dat denk ik wel. Oké. Dat zijn de dingen van de oude stempel terug, zoals boomstamzagen. Hoe komen jullie erbij om dat weer uit de kast te plukken? Ja, dat was de laatste keer dat wij dat gedaan hebben. Was zo'n succes dat we gewoon een inschrijfstop hebben moeten doen. Echt waar? Nee. Op de avond zelf. Ja, daar ben je. Anders hadden we s'nachts om 2 uur nog staan zagen. Dus, okay. Dus ja, we hadden zoiets van, dat kunnen we niet laten liggen om dat nou niet te doen. Nee. Dus, dat is gewoon een traditie. Je hoort er gewoon bij. Ja. We hebben nog wat bomen staan die met een optocht in de weg staan, dus die zagen we mooi om. Die kennen nou al ze beginnen mee om te zagen. Ja, die kennen dan op de mok. Ja, fantastisch. 2-1-1, hè? Ja. En een gouden brandnetel is veranderd. Zag ik wel in de krant. Tenminste, dat wordt anders genoemd nou. Ja, het was wel de planning voor de gouden brandnetel. Maar ja, ze hebben er nou maar een rosco van gemaakt. Hè? Niet ook stekels, hè? Dus ja, dat heb ik wel gelezen. Ja, Maar dat heeft al te maken met het feit dat we een nieuwe burgemeester hebben. Ja, zo heeft de schrijver dat inderdaad bedacht. Ja, nou. En wij verzinnen dat verhaal niet, dus hij maakt het verhaal. En jullie plaatsen dat gewoon. Wij mogen het in het boekje zetten. Ja. Dat is eigenlijk het enigste. Ja. Meer hebben we ook niet over te zeggen. Helemaal niks. Goh, jullie worden ook wel erg geleefd in Berenland, hè? Ja, heel erg. Lijkt me dat nou. Ja, nee. Wat wel heel positief was dat de jeugd al heel snel bij elkaar gezocht was, hè? Ja, die was echt dit jaar heel snel. Normaal moet ik altijd heel vaak naar school terug. En nu heb ik er gewoon 1 keer 12. Ja. In 1 keer. En eentje die prins wilde worden. Nou ja, ook geen verkiezing nodig. Klaar. En in 1 keer heel de foto meteen. Maar dan gaan die kinderen gegeven om zo snel die beslissingen te nemen? Ik heb ze wel beloofd. Het maar dan ga ik niet gesmeerd bij ons, hè? Huh? Het loopt gewoon gesmeerd bij ons. Ja, dat blijkt wel. Ja, hè? Dat loopt in ieder geval wel heel erg. Ja, en die een boom. En dat is verder niks mis mee natuurlijk, hè? En die jeugdhout heeft ons Kay ook weer veilig klaargemaakt. Ja, die staat mooi te drogen nog bij Wilfred en in de loods. Niet zeggen, want dan trekt ze skeer weer weg. Dat moet je niet zeggen. Ja, dat is een paar jaar geleden geweest. Ja. Dat is al helemaal jaren geleden. Ja, trouwens. Dat is al lang geleden hoor. 10 jaar geleden. 10 jaar geleden, ja. Zeker, ze waren lang meegaan, Hans. Ja, erg hè? Ja. Dus dat was ons eerste jaar, Ja, uitkijk, want voor hetzelfde geld is ons skeer weer weg. Dus nooit vertellen waar ze staat, hè? Ja, levensgevaarlijk. Ze weet niet wie er is, toch? Huh? Ze weten dat het niet meer er is. Nou, ja. Ja, dat weet het maar niet, hè. Het zaal was in Concordia, maar dat is ook niet meer daar. Waarom is dat? Moet ik er even? Concordia die heeft het pand verkocht. Ze konden het helaas niet meer opbrengen om zelf het pand rendabel te houden. Dus ze hebben het pand moeten verkopen. Ja, en dat betekent ook voor ons dat wij naar een andere locatie moesten gaan zoeken. Ja. En die hebben we gelukkig gevonden.
Ja, in? Bij de graanschuur, bij de molen Zeldrust. Maar, is het dan zo, want ik ben niet zo heel erg op de hoogte, de graanschuur, is dat een schuur van de molen? Ja. Of is dat een horecagelegenheid? Deze is gewoon de schuur van de molen. Ja? En de molen heeft ook iedere maand het molencafé. Ja, dat ken ik. De tap die staat er al. Dus ja. Het is allemaal geregeld. Ja, ja. Het is allemaal geregeld. Te stappen en klaar. Ja, eigenlijk wel. Ja, daar komt het ongeveer op neer. Bijna. Hoezo moeten we dat veel aan doen, nou, Xander? Nou ja, alles moet nog opgebouwd worden. Een beetje versieren en stoelen klaarzetten. We zijn helemaal uitverkocht, dus we moeten nog plek gaan zoeken. Hebben jullie sauwelaars van Hoge Zwalu zelf? Jazeker. Ja? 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 We hebben 2 sauwelaars van Hoge Zwalu zelf. En dat zijn de oude rotten in het vak al of nieuwe dingen? Ja, ze hebben al meerdere keren meegedaan. Dus ja, maar eentje heeft bij ons pas voor de eerste keer nou, hè? De ene keer, die een heeft in Schaansrijk al een paar keer meegedaan. Die komt er oorspronkelijk ook vandaan, vroeger toen hij klaar was. En ja, die woont nou bij ons in het mooie Berenland, dus hij kent hij niet achterblijven om bij ons ook mee te doen. Bij Berenland, ja, natuurlijk, dat is logisch, dan moet hij in Berenland mee doen. Ja, dat vind ik dan ook. Dan gaan we niet naar de vijand. Nee. Nee. Dat gaan we natuurlijk niet doen. Kort bij Huishouden. Ja. Er is ook een spelletjesavond van de laatkomers in Berenland. Weten jullie daar wat van of wordt dat gewoon georganiseerd? Jullie zien de kijker er standen bij kijken daarna. Nou ja, nee, het wordt georganiseerd wel door de laatkomers, maar het wordt wel gesubsidieerd, zeg maar, door ons. Oh, Want wij delegeren daar een stukje in, hè? Dan moet je, ja. Je kan niet alles uitbesteden, zeg maar. Ja. En ze doen allemaal kleine spelletjes, hebben ze verzonnen. Wat het is, dat is voor ons ook nog een verrassing. Maar ze maken er meestal wel een leuk spektakel van. Wij komen vrijdag s'avonds daar en dan is het voor ons ook nieuw, dus. Ja. Gaan zien wat. Nou, wie weet. Ja, dus, laten wij verrassen, zou ik zeggen. Jullie mogen ook wel meedoen met die spelletjes of is dat alleen voor kindjes? Ouder en kind. Ouder kind. Oh, ouder, ja. Kind. Ouder kind. Oh, je moet een eigen kind hebben. Dylan. Ja, dat wordt een probleem. Dan moeten we nog even aan werken, maar dat gaat niet meer lukken voor deze kerk. Goed oefenen, jongen. Goed oefenen. Vertel eens even over de optocht, want hoe zit dat ook weer in elkaar met Berenland? Wij hebben de optocht op Dolle Dinsdag. Dat is, hij vertrekt weer gewoon op zijn oude plekje vanaf de Wagenbergstraat. Ja. Hij had die eerste helik aan deur en dan zo deur het mooie Berenland. Oké, nou, geweldig. En we hebben weer mooi wat inschrijvingen. Dus we hopen dat we er weer een mooi feest aan kunnen maken. Ja, volgens mij is het altijd een mooi feest in Berenland. Dat sowieso. Eigenlijk wel. Berenbruiloft gaat ook weer door? Ja, die gaat ook weer door. We hebben 2 fantastische beren. Ja, vorig jaar wist ik gelijk wie die bruidegom was, maar nou kan ik er weer geen touwen vast kunnen openen. Nee? Nee. Nee. Oh, hij is al een paar keer. Ja, is hij al, al genoemd? Ja, er zijn al wel namen genoemd. Ja. Ja, zit er een goede bij? Ja, daar ken ik geen uitspraak over. Ik denk, nou, het hebben kan altijd een verrassen primeurtje? Natuurlijk. Ja. Nee, helaas, dat krijgen we dus ook nee, niet. Nee, nee. Nee. Nou, weet je wat? Amtsgeheim. Ja. Laten we dan maar ervan uitgaan dat jullie heel veel plezier hebben in Berenland met carnaval. Tenzij er gezegd van, ja, nou sta ik hier, dus nou willen we je even kwijt. Nee, eigenlijk niet. Nee, we gaan gewoon een leuk feestje maken en ik hoop dat iedereen dat gaat doen. Ja, nee, maar van wel natuurlijk. Iedereen heeft er naar uitgekeken 2 jaar lang. Ja, daarom. Dus iedereen 2 jaar stilgezeten, dus nu kunnen we volle rak volop er tegenaan. Tegenaan. Oké. Okay. Mag ik jullie heel hartelijk danken. Ja, graag gedaan. En heel veel plezier met al die carnavalsactiviteiten. En uitkijken met zagen, hè? Ja, vingers. Ja, het is mijn aanzagen, hè? Dus. Oh, nee, dan komt het goed. Hey, jongens, bedankt. Hadoe, en tot dan, hè? Hadoe. Hadoe.